Zeeuwen staan in de rij voor een WW-uitkering. Het is woensdag 1 april. Dit is Zeeland Nu. Vraag naar uitkering 5 keer hoger. Zeeuws bedrijf kan duizenden coronatests maken. En is dit de lelijkste plek van Zeeland? Goedenavond. Het UWV wordt overspoeld door mensen die een WW-uitkering willen aanvragen. Dat blijkt uit de eerste Zeeuwse coronamonitor die zojuist is gepubliceerd. De vraag is 5 keer groter dan normaal. En verslaggever Remy Oppeneer heeft die coronamonitor al doorgelezen. Remy, wat houdt die monitor precies in? Ja, het is eigenlijk een overzicht van de impact die coronacrisis van dit moment gehad heeft op de Zeeuwse economie tot dusver. Het is een samenwerkingsverband van veel organisaties in Zeeland. Een daarvan is het UWV bijvoorbeeld. En je zei het al, er zijn veel meer aanvragen gekomen tot dusver van mensen die een WW-uitkering willen. In week 12, dat is de week waarin de strengere restricties zijn ingegaan, waren dat er 500. En dat terwijl het er normaal 100 per week zijn. En de verwachting is niet dat dat de komende weken flink gaat afnemen. Nee. Is ook al bekend welke sectoren in Zeeland het hardst getroffen worden? Ja, het zal geen verrassing zijn dat vooral de horeca en de detailhandel, de winkels en de recreatie flink getroffen zullen zijn. De impact voor de recreatie is nog moeilijk in te schatten. Er werken ruim 15.000 mensen in Zeeland in de recreatiesector. Maar veel van hen hebben flexibele contracten, dus tijdelijke contracten of 0 uren bijvoorbeeld. En ja, de vraag is nog maar hoeveel van die mensen thuis zullen komen te zitten de komende periode. Een van die organisaties die meegewerkt heeft aan de coronamonitor is een werkgeversorganisatie VNO-NCW. En zij hebben met veel verschillende bedrijven gesproken. De verschillende sectoren hebben momenteel ook op verschillende manieren last van de crisis waar we toch echt in zitten. Wel, de gemene deel is wel de zorg voor cashflow, zoals we het noemen. Gewoon geld om rekeningen te kunnen betalen, omdat opdrachten wegvallen. Soms het hele werk wegvalt voor een onderneming. En daarmee de mogelijkheid om salarissen te betalen en andere rekeningen te kunnen voldoen. Er zijn maatregelen genomen en daar zijn we echt heel blij mee, maar die moeten nog uitgevoerd worden. En of die de nood helemaal kunnen ledigen, dat zal de toekomst leren. Remy, nu draait de land- en tuinbouw veelal op werknemers uit het buitenland. Die kunnen nu door allerlei reisrestricties niet naar Nederland komen. Kunnen de mensen die nu werkloos thuis op de bank zitten en bijvoorbeeld in de horeca en recreatie werken daar niet bij springen? Ja, daar wordt aan gewerkt. Er zijn diverse websites en platforms opgericht om die mensen nader tot elkaar te brengen. En dan heb je nog wel een oplossing nodig natuurlijk voor het financiële verhaal. Want vaak komt het erop neer dat buitenlandse werknemers goedkoper zijn dan binnenlandse werknemers. We gaan het meemaken de komende weken. Remy, dankjewel. En dan gaan we naar een update van de Zeeuwse coronacijfers. In de afgelopen 24 uur zijn er 3 mensen overleden. In totaal zijn er tot nu toe 16 Zeeuwen bezweken aan het coronavirus. Het aantal besmettingen nam toe met 17 tot 194 bevestigde besmettingen. En een biotechnisch bedrijf uit Goes zegt een test te hebben ontwikkeld waarbij het aantal beschikbare coronatests flink kan worden opgeschroefd. Minister Hugo de Jonge wil het aantal tests verhogen naar minimaal 16.000 per dag. Maar volgens NBS uit Goes kan dat met hun test worden verhoogd naar bijna 23.000. Het idee voor deze nieuwe test is van de week ontstaan en de afgelopen dagen uitvoerig getest. Strandexploitatie Veren heeft huurders van de strandhuisjes uitdrukkelijk verzocht om de huur van 2020 toch te betalen. Ondanks het verbod op het gebruik van de huisjes. De overheidsmaatregelen vanwege het coronavirus hebben grote financiële gevolgen voor de organisatie van de strandexploitatie. De huurders van de huisjes, waaronder particulieren en strandpaviljoenhouders, zijn not amused over het verzoek en hebben een gesprek aangevraagd met strandexploitatie Veren. Ziekenhuis ADRZ bouwt een tent voor de eerste beoordeling van patiënten met een mogelijke coronabesmetting. In de tent kunnen mensen snel een diagnose krijgen. Ziekenhuis ADRZ bereidt zich voor op grote aantallen patiënten. En daarom komt hier bij de spoedeisende hulp een tent. Die is nodig om de verwachte toestroom beter aan te kunnen. Je moet je voorstellen dat het ziekenhuis waar normaal vooral planbare zorg plaatsvindt, dat het hele ziekenhuis eigenlijk omgebouwd wordt in 2 weken tot een acute zorgziekenhuis. Dat is de opdracht van de minister. En dat betekent dat alle processen, alle capaciteit op die acute zorg wordt ingericht. Naast een beperkt deel wat we overeind houden voor niet uitstelbare zorg. In de tent gaan zorgverleners binnengekomen patiënten snel beoordelen en een scheiding maken tussen mensen met en zonder coronaklachten. We proberen het proces in te richten waarbij we streven dat voor iedereen
binnen 2 uur en in de loop van de tijd binnen 1,5 uur de diagnose bekend is. In ieder geval de eerste werkdiagnose, zodat mensen snel naar de juiste plek elders in het ziekenhuis kunnen. Volgende week wordt de tent in gebruik genomen. En dan sluiten we het coronanieuws af met Jan-Jaap Corré. Jan-Jaap, jij hebt gegrasduind door ons liveblog. Wat ben je allemaal tegengekomen? Ja, het was natuurlijk 1 april, dus we waren nogal op onze hoede met alle nieuwtjes. Maar ja, te zien was dat duidelijk de mooie initiatieven ook vandaag verder gingen. Zoals getoeter van scheepvaartbedrijven die dat zelf de toeteractie noemden. En het was onder andere te zien in Terneuzen en Vlissingen. Ja, een verdiend saluut natuurlijk, want die mensen staan nog altijd elke dag voor ons klaar. Ja, nu krijgen wij ook heel veel vragen hoe wij eigenlijk ons werk doen tijdens de coronacrisis, hè? Klopt, ja. En als je ons zo ziet staan, is het niet zo moeilijk. Wij staan net op 1,5 meter, hebben wel zelf onze make-up gedaan. Dat is bij jou iets beter gelukt dan bij mij, maar ik zal volgende keer wel beter mijn best doen. Maar de vraag gaat inderdaad over de verslaggevers. Die werken ook bij ons vanuit huis. Is lastig, brengt dingen met zich mee. En Heiko Strietman, onze collega, laat zien wat zoal. Hier mag ik niet meer komen. Dit is nu verboden terrein. Als verslaggevers moeten wij vanuit huis werken om zo de nieuwsvoorziening overeind te houden. We draaien zoveel mogelijk buiten en op afstand, dankzij deze coronasticks. Eenmaal thuis is het dan een kwestie van alle tekst verwerken in de online berichtgeving. En oh ja, dat multitasken heeft een geheel nieuwe betekenis gekregen. Flesje aan pop. Ja, de hele video is te zien op onze website en het verhaal van Heiko natuurlijk ook. Ja, en dan hebben we tot slot nog een oproep. Klopt, ja. In België zagen wij een tv-zender die met een drone rond ging vliegen om hartverwarmende boodschappen op te halen. En wij dachten dat is een goed idee, dus hebben we dat vandaag in Zeeland ook gedaan. Vanavond te zien in Trots op Zeeland en nu alvast een voorproefje. Nou, meer van dit soort nieuws in ons liveblog op de site natuurlijk, omroepzeeland.nl. Jan-Jaap, dankjewel. De provincie Brabant koopt in andere provincies agrarische bedrijven op, waaronder in Zeeland. Brabant doet dit om hier zelf voordeel mee te doen met de uitstoot van stikstof. Door de opgekochte boerderijen na aankoop te sluiten, wordt er minder stikstof uitgestoten. En dat geeft Brabant de ruimte om in hun eigen provincie nieuwbouwplannen te realiseren. Het CDA en de ChristenUnie zijn bang dat dit ten koste gaat van bouwplannen in bijvoorbeeld Zeeland. De partijen vinden het cowboygedrag van Brabant en hebben kamervragen gesteld. En pijnlijk nieuws voor iedereen die Zeeland zo mooi vindt. De enquête die Omroep Zeeland hield om ook de laatste lelijke plekken te kunnen aanpakken, heeft maar liefst 150 lelijke plekken in onze provincie opgeleverd. En dit is de top 5. Op 5, het busstation in Terneuzen. Er is geen moment over de reizigers nagedacht. Het is er koud en het gebouw is spuuglelijk. Op 4, Hotel Britannia in Vlissingen. Een schandvlek op de boulevard en een blamage voor de stad. 3, het fastfoodplein in Goes. De zuil is van grote afstand zichtbaar en ontsiert het Zeeuwse landschap. Afschuwelijk. Op 2, het hoogspanningsstation bij Rilland. Eeuwig zonde van ons mooie Zeeuwse polderlandschap. Op 1, het gemeentehuis in Zierikzee. Bij de bouw is niet nagedacht over de historische waarde die de stad heeft. Ja, en dat is dus de top 5. En veel gehoorde klachten over de lelijke Zeeuwse plekken zijn verwaarlozing en smakeloos ontworpen gebouwen. Maar dat de architect bij het ontwerp geen oog had voor het Zeeuwse landschap is het meest genoemd. En dat verwijt gold zeker voor het gemeentehuis in Zierikzee. Al is de burgemeester het daar niet helemaal mee eens. Ja, jammer. Maar ieder heeft zijn eigen mening. Dus de een vindt het mooi, de ander vindt het lelijk. En ja, meer heb ik eigenlijk niet op te zeggen. Ik zelf vind het een mooi gebouw. Ik kom elke dag vanuit Haamstede aanrijden. En bij elke weersomstandigheid is het weer anders qua kleurcompositie. En daarnaast is het in die tijd al in het kader van duurzaamheid cradle to cradle. Het is overal te hergebruiken wat dat betreft. Dus ik denk van, ja, ik vind het een mooi gebouw. Het heeft de vorm van een lotus, heb ik begrepen. Ja, de bloem. En het staat op een eiland en we zijn in een mooi eiland. En het gemeentehuis is ook in de vorm van een eiland neergezet. En dat staat hier in Zierikzee. Het begon vannacht met wat vorst, maar verder was het vandaag een stralende dag met volop zon en een wolkje hier en daar. En ik hoop dat u ervan genoten heeft, want het begint morgen met zon, maar in de middag is binnenblijven niet meer zo moeilijk, want de wolken nemen de overhand en is er kans op een buitje hier en daar. En hierna kunt u weer kijken naar een nieuwe aflevering van Trots op Zeeland. Niet alleen met dronebeelden die u net zag, maar u kunt ook met de heupen losgaan.
Dit filmpje heb ik gemaakt voor de ouderen. Ik beweeg met ouderen 2 dagen in de week. En hier sluiten we altijd een beweegles mee af. Ontspannen en bewegen. En ja, ze denken allemaal dat ze het niet kunnen. Maar je moet het gewoon doen en dan lukt het wel. Ja, en hiermee zijn we aan het einde gekomen van Zeeland Nu voor vandaag. Wij zijn er morgen weer. Voor nu nog een mooie avond.